Yo en welkom bij de vlog. Zoals je ziet, we zijn aangekomen op de meeting. Dus ik ben benieuwd. Ik hoop dat er deftig niveau staat. We hebben wel al gezien dat het een grote locatie is. Dus yes, let's hope. Ik ben er met El Blokhuis. Yes. En daar een andere rare kerel. Dus we hebben sowieso plezier. Maar yes, ik zou zeggen, geniet van de beelden. En dat was het voor deze video. Ik ben ondertussen al thuis. Ik was mijn outro vergeten te filmen. Mijn excuses. Maar
dat was het dus. Vond het een leuke video? Vergeet zeker geen duim naar omhoog achter te laten en te abonneren op mijn kanaal. Het is gratis, het is maar 1 klik op de knop. Donderdag, nieuwe video. Een vlog, een weekvlog, dus er komen ook al dikke auto's in voor. Dus zeker en vast donderdag mijn kanaal in het oog houden. Maar dus, bedankt om te kijken, like en abonneer en tot de volgende.